Hey, ja, dit is een braderie is dit. Ja. Het is een of feest. Echt ongelooflijk. Moet je kijken wat een gezelligheid allemaal. Dat is echt niet normaal. Ja, hondvriendelijk zijn er. Want we houden heel veel honden. Heel veel. Maar we zijn eigenlijk de hondenstront die op de straat ligt een beetje zat. Dus vandaar dat we hondvriendelijk Duinburg hebben opgericht. Alle vrijwilligers uit Duinburg, waaronder ik zelf. En wij hopen gewoon dat de mensen beseffen dat overlast veroorzaakt voor andere mensen. Dus honden zijn heel erg leuk, maar de poep op straat vinden we niet leuk. Poepzakjes aan het uitdelen dat er geen poep meer op de straat ligt. Terwijl je speelt op straat en je glijdt uit en dan zit je in poep. Dat is niet leuk. Want ligt er veel poep in Duindorp? Ja, veel. Ja? Waar ligt het allemaal? Hier in het pad heel erg veel. Er liggen echt zulke hoge stront. En laat u dan wel eens de poep op straat liggen? Ja, ik ga heel graag met de hond wandelen. Poep op straat? Nee. Nee, dat doe ik niet. Ik heb allemaal van die zakjes. Hup, heb je zakjes in de paard. En in de kant. En in, want er staan allemaal van die mooie poepakken hier vandaan door. Heeft u eigenlijk een hond? Nee, die heb ik niet. Ziet u wel eens mensen die de hond op die opruimen? Dan mag je dan grappen wat we gaan doen. Zeg net de hondenpoep! Duindorp is een hele leuke wijk om in te wonen. Er wordt ook best wel wat georganiseerd. Er zijn veel verenigingen hier in Duindorp. En ook de braderie jaarlijks. Dat is altijd een heel festijn. Er komt heel veel bekenden tegen. Dus het is altijd heel erg leuk. Het weertje werkt nu ook mee. Dus ja, we hebben het naar ons zin. Je woont lekker dichtbij het strand. Ja. Wat vindt u van het Zuiderstrand theater? Nou, daar ben ik nou niet zo mee eens. Het Zuiderstrand moet het Zuiderstrand zijn. Ik ben hier geboren en getogen. En het is altijd hier rustig geweest. En we willen niet dat het net zo toeristisch wordt als het noorden van Scheveningen aan de boulevard. Laat het lekker hier aan de bewoners en laat het strand rustig blijven. Het stille strand zoals we dat vroeger noemen. Ja. Maar wat doen we dan met dat hele gebouw daar? Ja, daar kunnen we nu niets meer aan doen. Hè. Het staat er nu. Ik denk niet dat ze het meer gaan afbreken. Ja, maar de omgeving, want het staat toch helemaal niet? Nee. Het staat voor geen meter daar. Het hoort er ook helemaal niet te staan. Het is een havengebied en dan ga je geen theater neerzetten. En trouwens, ik denk dat het van de winter, als het een noordwestenstorm is, dat het daar ook niet zo prettig is om naar een theater toe te gaan. Als je daar je auto parkeert en je moet naar het theater lopen met een noordwestenstorm, lijkt me nou niet zo'n prettig idee. Belgen hebben stijl. En zeker op het voetbalveld. We willen wel dat Nederland wint. Aanvallend, fris voetbal. Ik vind deze wijk heel mooi, want ik fiets hier regelmatig erheen als ik naar Hoeveelhonger fiets. En ik moet zeggen, het ziet er allemaal erg gezellig uit. Voetbal gaat Nederland winnen. Dat moet toch, dat kan er niet anders. Met zulke enthousiaste mensen met allemaal oranje vlaggetjes. Dus dat kan toch alleen maar Nederland winnen? Nederland natuurlijk. Waarom? Nou, omdat ze ook al van Australië hebben gewonnen en dan van Spanje. Dus ik denk dat ze van Chili ook wel gaan winnen. Er zijn veel kinderen en je kunt er heel vaak mee spelen. Nou, wij staan hier voor respectzorggroep Scheveningen. Of respectzorggroep, zoals het tegenwoordig heet. En wij staan hier op ons werk te promoten. Wij bieden thuiszorg, wij bieden een abonnement, zeker thuis. Mensen die langer thuis blijven wonen. En soms kan dat zonder zorg, maar het gebeurt dat mensen zorg nodig hebben en die kunnen wij bieden. Wij kunnen mensen helpen om een alarmsysteem aan te vragen. En mensen krijgen dan thuis een alarm. En ze kunnen daar ook roepen als er iets gebeurd is, bijvoorbeeld als er bijvoorbeeld gevallen zijn. Ja zuster, nee zuster, ja zuster, nee zuster. Oh, jullie staan er nog. Mag nog één keer een hartelijk applaus voor het toneelgezelschap op de Duinen. Kom even naar voren. Hey. Het is ontzettend leuk om hier gestaan te hebben vandaag. Zoals jullie wel zien, hebben ze ontzettend veel lol. Dus ik hoop jullie snel te zien in het Trefpunt om je aan te melden. Dank u wel.